Er is een onderzoek gedaan door LinkedIn in 2016 in 40 landen. Er zijn 26.000 mensen ondervraagd. En met een vragenbatterij hebben ze vastgesteld of mensen primair werken voor status, geld of voor een hoger doel. Status, geld of purpose, zoals het dan wel wordt genoemd. En dan blijkt uiteindelijk dat in al die 40 landen waar LinkedIn zeg maar, actief is en waar mensen hebben geantwoord op die vragen, blijkt 37% van de mensen, 37% van de respondenten, blijkt purpose als belangrijkste doel te hebben, als primaire drijfveer in het werk. En 3 landen staken er met kop en schouders bovenuit. Zweden, Duitsland, Nederland. 50% van de Nederlandse LinkedIn-leden, zal ik maar even zeggen, 50% van de mensen die heeft meegedaan in Nederland aan dit onderzoek, als je het correct wilt zeggen, daarbij komt purpose, betekenis, komt op de eerste plaats. We werken niet primair voor het geld, we werken niet primair voor status, we werken primair omdat we iets van een hoger doel willen dienen. Mag het nog een beetje ergens over gaan? Dat is eigenlijk wat heel veel mensen als gevoel hebben. Nou, op dat gebied 2 ideeën die ik graag met je wil delen. We beginnen met Simon Sinek. Ik heb hem jarenlang Simon Sinek genoemd. Ik heb hem 2 keer geïnterviewd. Bij het tweede interview, halverwege, zei hij, by the way, it's Sinek, zei hij. Nou goed, ja, weet je, dus ja, zo gaat dat. Simon Sinek, schrijver van het boek Start with Why, heel bekend geworden, heel populair boek in het bedrijfsleven. En hij zegt onder meer in zijn boek, Martin Luther King die zei, I have a dream, niet I have a plan. Dus Martin Luther King die zei ook niet, I have a business model, heeft hij ook nooit gezegd. Of I have a sustainable competitive advantage, heeft hij ook nooit gezegd. I have a disruptive innovation, heeft hij ook nooit gezegd. Nee, hij zei, ik heb een droom. En dat is iets wat mensen in beweging bracht. Hij begon met het waarom. Kijk, Sinek heeft een heel, eigenlijk ja, best wel eenvoudig model. Dat geeft hij zelf ook direct toe. Maar het is wel een heel nuttig model om eens even te gebruiken om naar jezelf of naar je organisatie te kijken. Hij zei, weet je wat het is? De meeste bedrijven, de meeste ZZP'ers, de meeste leiders, die weten wel wat ze doen. Die zeggen bijvoorbeeld, ja, wat doen we? Ja, we maken computers. Hij zegt, dan is er ook nog wel een groep mensen, een groep bedrijven, en die weten hoe ze dat dan doen. Die zeggen, ja, wij maken wel een onderscheidend product. Ons product is wel echt anders. Onze computers die zijn eenvoudig in gebruik en zijn ook mooi om te zien. Hij zegt, en dan is er een kleine groep die weten waarom ze dat doen. Die zeggen, ja, wij doen dit allemaal omdat we graag willen dat mensen, ja, dat de creativiteit van mensen echt wordt aangeboord. Daarom doen we dat. Hij zegt, stel je nou eens voor dat je het omdraaide. Dat je niet begon met het wat, maar begon met het waarom. Dus je begint met, ja, ons waarom, ons doel, waar we het echt voor doen is, we willen mensen creatiever maken. En ja, hoe? Ja, kijk, wij denken dat moet je dus dingen maken die eenvoudig in gebruik zijn, ook een beetje mooi om te zien. En wat? Ja, by the way, ja, we maken dus computers. Wil iedereen hebben. Interessant om eens zo naar je eigen product of dienst te kijken. En eens te beginnen met het waarom. En je af te vragen, oké, als we dat nou voorop zetten, zou dat niet heel goed werken in onze communicatie naar klanten? Zou dat niet heel goed werken in onze communicatie naar medewerkers? Simon Sinek die zegt van, luister eens, iedereen realiseert zich wel dat dit belangrijk is, maar we vergeten wel heel vaak waarom we de dingen ook alweer doen. En je moet nooit, zoals hij dat zo mooi zegt, for granted nemen. Je moet nooit zomaar ervan uitgaan dat alle collega's, alle medewerkers voortdurend weten waarom ze de dingen doen. Dus als leidinggevende moet je dat voortdurend ook blijven herhalen. Ik laat een klein stukje zien van een interview wat we met hem hebben gehad, waarin hij dit soort dingen even op een rijtje zet. Simon Sinek. So what you tend to find in the for-profit world is that how and what are pretty strong. They're pretty good on process and structure, but pretty weak on vision or cause. And what you tend to find in the do-good world is that cause tends to be pretty clear, and it's the how and what that tend to struggle. It's the structure and the process that tend to fall by the wayside, right? Or be the difficulty. And the answer is it's not right or wrong or good or bad. The answer is it's all important. You need to do it all. Now, you said that sometimes we forget. You can never ever take that the why is clear for granted, right? So it may be clear to you and it may be clear to others, but if you were to go through your organization and say, why does our company exist? Why does our organization exist? Would you always get the same answer, right? And you have to get the same answer. If there's variation, that means it's less clear than you thought, right? That's number one. Number two, even if it is clear, we forget. We sometimes forget the noble purpose for which we showed up. And this is one of the responsibilities of leaders, which is to remind us. Hij zegt het wel mooi, hè? We sometimes tend to forget the noble purpose for which we showed up.
Soms vergeten we gewoon wat het nobele doel ook weer was waarvoor we naar het werk kwamen. Het moet iets van een nobel doel zijn. Iets waarvoor je het doet wat niet direct gaat om jou, maar wat draait om de buitenwereld. Dat je iets doet voor de buitenwereld, wat je doet voor de rest van de wereld, wat echt de moeite waard is. En het grappige is, steeds meer mensen komen ook tot die conclusie, ook steeds meer businessdenkers. En daarom wil ik dit blok eindigen met Michael Porter, dezelfde persoon waar we mee begonnen, die eigenlijk ook wat dat betreft full circle is gekomen op het gebied van strategie en zegt, ja jongens, maar uiteindelijk gaat het natuurlijk wel om de vraag, creëer je iets van waarde voor de wereld? Creëer je iets van waarde voor de wereld? In 2016 was ik bij een seminar in Rotterdam, waar Michael Porter kwam spreken over wat hij noemt Creating Shared Value. Creating Shared Value, CSV. En ik was in eerste instantie, moet ik eerlijk zeggen, een beetje sceptisch. Ik had zoiets van, nou ja, hij heeft ook het licht gezien. Is het omdat hij aan het einde van zijn loopbaan is? Hè? Dat zie je wel meer politici die dan uit de politiek zijn en dan opeens zijn ze heel erg voor duurzaamheid. Dat je denkt, ja, was daar iets eerder mee begonnen, hè, denk je dan. Maar hij heeft het wel heel mooi gezien. Hij helpt ook een hoop grote bedrijven op dit moment als consultant bij het adopteren van dit gedachtegoed. En hij zegt eigenlijk het volgende. Hij zegt, weet je, ondernemerschap, business is eigenlijk een fantastisch middel om de wereld te verbeteren. Hij zegt niet, business verbetert altijd de wereld, dat is natuurlijk gewoon niet zo. Maar hij zegt, maar het is wel een manier om dingen te verbeteren die eigenlijk hartstikke mooi is. En waarom is dat, zegt hij? Nou, ondernemer, zegt hij, dat is eigenlijk, business is eigenlijk, zegt hij, meeting needs at a profit. Voorzien in behoeften met winst. Wel heel leuk, heel kort, heel krachtig geformuleerd. Business is meeting needs at a profit. Hij zegt, weet je, als je een beetje winst maakt, dan heeft dat een waanzinnig voordeel. Dan kan je opschalen, dan kan je groeien. Dan kan je in de volgende ronde meer mensen bereiken. En dat is buitengewoon interessant en dat is een groot voordeel ten opzichte van non-profit organisaties. Daar heeft hij zelf ook veel ervaring mee. Hij heeft meerdere non-profit organisaties, onder meer op het gebied van educatie opgericht. Nauw bij betrokken geweest. Hij zegt, weet je, het probleem met non-profit organisaties is altijd hetzelfde. Je haalt een hoop geld in de markt, dan ga je uitgeven. En als je je werk goed doet, dan is aan het eind van het jaar je geld op. Ja, precies. Dus dan ga je weer naar je donateurs en dan zeg je, mogen we weer geld? Je probeert weer subsidie te krijgen. Dan ga je besteden en aan het eind van het jaar is je geld weer op. Ja, precies. Ja, zo gaat het dan ieder jaar. En dan is opschalen, groter worden, meer mensen bereiken met je goede doel. Ja, dat is eigenlijk wel heel erg moeilijk. Hij zegt, als het maar even kan. Het kan niet overal, maar als het maar even kan. Dat je een nood, een behoefte in de wereld, ook een sociale, een educatieve, een gezondheidsbehoefte. Als je die op een gegeven moment, als je daarin kunt voorzien met een beetje winst, dan heb je aan het eind van het jaar iets over. En dan kan je investeren en dan kan je groeien. Dus meeting needs at a profit is ook interessant als je sociale problemen in de wereld zou willen aanpakken. Dus een interessante gedachte. Sommige mensen moeten daar echt een beetje aan wennen. Ik moest er in ieder geval zelf erg aan wennen aan het idee om het zo te bekijken. Maar hij zegt, wat je eigenlijk nu ziet is dat heel veel bedrijven proberen goede dingen te doen. Dat betekent, ja, we doen gewoon onze business. En af en toe dan doen we een dag voor de arme mensen in de stad. Weet je wel? Gaan we met Stichting Present, gaan we mensen helpen bijvoorbeeld. Nou, hartstikke mooi. Maar wat zou er mooier zijn? Dat is wanneer je misschien je kerncompetenties bekijkt. Zeggen we, waar zijn wij echt goed in? En wat is nou een probleem in de wereld? Ja, wat echt moet worden opgelost. En waar komen die twee dingen bij elkaar? En hoe kunnen we het dan zo doen dat we het in een soort businessmodel gieten, zodat we het ook schaalbaar maken, zodat het groeit? En dat is shared value. Dat is gedeelde waarde. Creating shared value. Laat ik eens een voorbeeld geven. Een voorbeeld is bijvoorbeeld wat Unilever al een tijd lang doet. Dat is het Lifebuoy handwashing program. Lifebuoy is het zeepmerk waar Lever Brothers ooit furoren mee maakten. Dat merk is het eigenlijk in de koloniale tijd de hele wereld rondgegaan. En het hele Britse gemene best wordt dat nog eigenlijk overal gebruikt. En in 2005 zijn ze begonnen in India op het platteland samen met UNICEF om dit handenwassenprogramma, om dat te introduceren. Kinderen leren om hun handen te wassen met zeep, om goed hun handen te wassen met zeep. En natuurlijk is dat Lifebuoy zeep. Natuurlijk is dat wat ze gebruiken. En door goed je handen te wassen kun je het risico op diarree enorm verminderen. En diarree is een hele belangrijke veroorzaker van kindsterfte in ontwikkelingslanden. Dus dit heeft een directe impact op de omstandigheden van mensen in de armste regio's. Ze hebben dat uitgebreid in de loop van de tijd. Inmiddels hebben ze een aantal honderden miljoenen mensen hebben ze dit geleerd. En het doel is om volgend jaar het cijfer van 1 miljard mensen te bereiken.
En opnieuw, ik heb hier altijd een beetje een dubbel gevoel bij. Ik denk, moet je nou echt jouw zeep dan verkopen aan de allerarmste mensen? Ja, aan de andere kant, als je het anders had aangepakt, had je dan ooit 1 miljard mensen bereikt. Dat is de andere kant van de medaille. Het is interessant om daar zelf eens over na te denken. En als het nou helemaal niks had opgeleverd, als het alleen maar geld had gekost, waren ze dan misschien in 2008 of 2009, in de tijd van de financiële crisis, misschien niet gewoon mee gestopt. Maar nu levert het iets op. Is het schaalbaar? Wordt het steeds groter? Gaat het de hele wereld over? Ik vind het op zijn minst interessant om eens over na te denken.